middendeel van Mozarts pianoconcert in A. Klassiek programma Mozart en Beethoven. 3 topwerken voor ieder van u die evenwichtig is of die het graag wil worden. Dit concert niet missen. Sommige stukken zijn beroemd geworden omdat er films van zijn gemaakt. Er is een Elvira Madigan film, waardoor een pianoconcert van Mozart extra beroemd is geworden. Op dit concert is geen film gemaakt, maar als er een film gemaakt zou zijn, dan hadden we dit concert zeker 5 keer kunnen uitverkopen. Kom luisteren.